ga ze beantwoorden. En mocht er een vergeten, dan hoor ik het graag. Laten we beginnen met D66, die aangaf, ja, als wij aan ons eigen zoekproces gaan beginnen, kunnen we dan breder kijken of ook over onze gemeentegrens heen kijken en de effecten daarvan. Ja, dat kan. Dus ik zou dat zeer zeker ook meebrengen in de discussie over ons zoekproces, als een van de elementen die we zouden kunnen meenemen. Als ik even kijk naar het CDA en andere partijen die het hebben over de opvang van de AMV'ers. U spreekt de wens uit van hou die locaties zo klein mogelijk. Nou, dat is een wens die ik ga meenemen in het plan van aanpak. Tegelijkertijd wordt meerdere keren gesproken over de Stationsstraat. Ja, laat ik daar gewoon niet omheen draaien. Dat is daar gewoon gekomen. En we hebben met het COA afgesproken dat in het vervolg wij op een goede manier worden meegenomen. Zodat wij daadwerkelijk kunnen meekijken wat nou de beste locatie is en hoe je dat met elkaar doet op dat punt. Als het gaat om geheimhouding, er is geen sprake van geheimhouding. De omgevingsvergunning is gewoon aangevraagd via de reguliere procedure. Het staat zelfs volgens mij in de staatscourant en noem alles maar op. Dus het is op een reguliere manier gebeurd. Want het COA is ook niet verplicht om een vergunning aan te vragen voor huisvesting specifiek voor jongeren dan wel AMV'ers. Ja, iemand. Even een verduidelijkingsvraag, want u zei iets over COA en de Stationsstraat. Is het nou zo dat COA dat pand heeft gekocht en daar een AZC achter iets in zet zonder dat er overleg is geweest met de gemeente? Klopt het nou? Ja en nee. Is het een AZC? Nee, het is geen AZC. Is het zonder overleg gebeurd? Ja. En daar hebben we ook stevig gesprek over gevoerd. Tegelijkertijd moeten we ons ook realiseren dat het niet afwijkt van wat bijvoorbeeld een RIBW doet of wat een GGZ doet. Ook zij kopen gewoon panden in deze stad. Ook zij ligt ons van tevoren niet altijd in. Ook omdat er geen aparte vergunningen voor nodig zijn. Maar wat wel van belang is, is dat je dat gezamenlijk doet, zodat je de wijk goed kunt voorbereiden. En wat ik begrepen heb inmiddels is dat vorige week hierover gesprek is geweest met de wijkraad. De heer Smolders. Ja, voorzitter. Het COA is niet verplicht. Wat is dat nou voor een samenwerking? Ik ben blij dat u dan een stevig gesprek heeft gevoerd. Maar dit mag in de toekomst toch nooit, maar dan ook nooit meer voorkomen. Ik bedoel, we weten allemaal hoe gevoelig het allemaal ligt. Het draagvlak is minimaal. En dan gaat het COA gaat zomaar een pand kopen en dan horen wij hier achteraf wat daarmee gaat gebeuren. Het is allemaal belastinggeld, wat opgebracht wordt door elke Nederlander, door elke Tilburger. Blijkbaar hebben ze hele diepe zakken. Het blijkt allemaal om geld te gaan. Het gaat hier om samen deze stad te besturen op een fatsoenlijke manier. En ook aan onze inwoners te denken. En het lijkt wel of het COA hier wordt gewoon een soort Erdogan over deze stad gaat regeren. Het COA zou zich moeten realiseren dat ze een positie hebben waarmee zij gewoon heel goed moeten komen naar de gemeente Tilburg. En niet andersom. Ja, Azuga. Oh. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik lees even voor uit de gemeente site.